Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Ja, beste kijkers, het is weer zoiets. Je ziet het al. Ik kan nergens anders heen als er boom en plant op de achtergrond zit staan. Dan weet je al hoe je bent. Dan ben ik natuurlijk... Waar ben ik dan, hè? Ik loop er even her. Waar ben ik eigenlijk? Hey dan, ja, bij Jos, hè. Boomke Kreemwas, hè. Limburg Plant. Kijk. Dat had je niet gedacht dat je vandaag zou staan met Henry, hè? Maar zo is het wel. Henry, hoe is het nu eigenlijk de tijd voor? Wat kan ik nu doen? Want de zomerattractie gaat langer. Ja, eigenlijk is september altijd een hele rustige maand. Ja, bij ons altijd een hele rustige maand. Ja, veel mensen komen nu eigenlijk om te kijken in het veld, om inspiratie op te doen en de bomen een beetje te bekijken. Alles is natuurlijk nu vol groeit. In het voorjaar weer alle bomen druk gesneeuwd en nu heeft zich dat door de loop van de zomer fijn ontwikkeld. En ja, nu zien we dat boom ook vol groeit is, de blaaier, wie zo het zien. Ja, en dadelijk krijg je natuurlijk de herfstkleur over een 3-4 weken en half oktober dan beginnen de herfstkleuren te komen. Maar het is dan nu wel zo, Henry, dat ik nu eigenlijk ga kijken en met de juiste boom uit gaan zoeken wat ik eigenlijk hier in de hoofd zou willen hebben. Ja, en een hele boom kennen natuurlijk ook wel nieuw gezaaid werden. Dus als je ziet, al die bomen die in het pot staan, die kunnen direct gepoord worden. Het voordeel van een boom in het pot, dat zie je bijvoorbeeld zo'n leilinde hebt. Normaal zoals je kunt zijn op het najaar zetten met blote wortel. Dat is uit het eerste jaar stil, zeg maar. Dat doet nog niet veel groeien. Dat stil stond jaar op ze eigenlijk al een gatje in de pot. Dus als je deze boom nu zou spoten, dat is volgend jaar is het al een ganse toe groene wandje. Terwijl als hij nu te volle groen poot in november, dan is er pas het jaar daarna dat er vol gaat uitlopen. Het eerste jaar komt een klein beetje in groei. En deze komen volgend jaar al vol in de groei. Kan zo'n boom heel lang in de pot blijven staan? Eigenlijk zijn ze niet echt gemaakt voor een pot te blijven staan. Dus het is echt voor weer zetten deze. Wat zie je nu? Zie je allemaal die bomen in het pot? Die werden doorgaans zijn die vorige winter allemaal in het pot gezaaid. En zijn door de zomer fijn aangeworteld. Ja, die werden heel veel gebruikt om nu het voorseizoen te gebruiken. Dat mensen nu al de tuin poten. Want ja, de vaste plantje, de eersters, dat kan al allemaal goed gepoot worden. En heel veel moeten dan wachten op het najaar tot de boom pas in november, december gerooid kan worden. Ja. En het voordeel wat ze nu hebben, is dat ze de tuin gaan ze afkens maken. Dus niet te wachten tot die boom in het najaar kaal zijn, dat kan nu vol met blad gepoot worden. Dus je hebt er alleen maar voordeel van? Ja. En wat zijn dat eigenlijk hier voor bomen, Henry? Eigenlijk ook weer het tuinen. Zoals je ziet heb je bijvoorbeeld de plataan als leefvorm. En hier heb je de plataan als boomvorm. Ah, zo zit dat erin. Hetzelfde, eigenlijk in principe dezelfde in de boom, alleen hier is er ingebonden met een leerrek en hier stuit er nog gewoon als boom. En vaak is het zo dat die boom aangepast werden als mensen bijvoorbeeld of een vast leerrek willen hebben of ze willen afwijkende moot hebben. Dus ik zeg maar, hier hebben ze een stamhoogte van 2 meter stam. Maar er zijn ook mensen die zeggen van ik wil dat er 2,5 of 3 meter hoog is. Dan kan er natuurlijk op moot gemaakt worden met zo'n losse boom eigenlijk. En dan maak je die vitamines op moot of wie werkt dat verder? Allebei. Dus ze kunnen hem gewoon bestellen dat ze zeggen van ik wil hem op 3 meter stam hebben. Dan pakken we zonder ertussenuit. Kijken wie de vertakking is en welke dat geschikt is om op die 3 meter uit te benjen. Of ze doen het zelf. Maar het is natuurlijk ook veel mensen willen ook gewoon de plataan als boom hebben en niet als leefvorm. Dus dan kunnen ze ook zo'n zitten. Dus in een goed begrip, dan kan ik eigenlijk van elke boom ook een leefboom maken? Niet van elke. Het beetje criterium is in de boom moet heel goed de sneeuw kunnen verdragen en hij moet buigzaam hout hebben. Als je bijvoorbeeld kijkt zeg maar een katalpa, wat ook veel mensen kennen, ja, dat is heel stug hout, dat kan ze niet uitbuigen, dus dat is al niet geschikt voor leefvormen. Plataan, dat kan ze heel fors sneeuwen en die hebben ook heel buigzaam hout, dus die kunnen heel makkelijk gebogen werden met de tek. Want van nature groeien die tek zo en in leefvorm werden die dan in de horizontale stand gebracht en dan krijg je dat mooie leerrek erin. En belangrijk is als ik nu zo'n
boom in zo'n pot koop, dan is het belangrijk wie plant ik dan eigenlijk. Dat hebben we een fijn foldertje bij. Dus iedereen kreeg een kleine handleiding wat moet ik doen. En meestal adviseren we weer van door een ummerke startersmix door de grondje heen mengen, een zak vivimus, dat je een fijne overgang hebt van de potkluit naar de grondje door boeten eigenlijk. Dat ummerke startersmix, daar zitten eigenlijk de goede schimmels en bacteriën in, wat samenwerken met de plantje. En daar zit een korrel in, wat 120 liter water duidt ben je rondom de potkluit. En die fijne buffer eigenlijk, dat maakt het natuurlijk ook weer fijn dat de boom minder droogtegevoelig is. Dus iedere boom is natuurlijk water geven, maar als je al de buffer van die 120 liter in de grondje hebt zitten, dat maakt natuurlijk een hele boet. Ja, dat is toch heel leerzaam, zal ik zeggen. Ja, nee, dit is toch wel een zeldzame boom hier, of niet? Of zie ik dat zo? Dit is een boom die niet zoveel voorkomt. Dus dat er nog heel mooie vruchtjes zit. Al die vruchtjes, dat worden eigenlijk van die grote witte hangende klokjes. En dat is ook de naam van de boom, de sneeuwklokjesboom. Dus in het voorjaar hangt hij vol met witte, echt klokjes, bloemjes. En het najaar ziet er heel erg mooi uit met die heel erg sterk gevleugelde vruchtjes wat er eigenlijk heet. Dus je ziet ook dat die echt van die grote schermpjes om de vruchten heen zitten. Ja, wat een heel leuk effect geeft in de boom eigenlijk. Dus wat hier nu neven stuit, dat is een esdoorn. Dat is ook een heel mooi soort, ook een beetje apart soort. Dat is de Acer Davidi Rosalie. Heel mooie herfstkleuren op het najaar. En ook die vruchtjes wat een hele mooie kleur geven in de boom. Bovendien, als je naar de stam kijkt, zie je dat er allemaal van die witte strepen op de stam zitten. En dat wordt, naarmate dat er ouder is, wordt dat nog meer opvallend. En dan ze echt van die krietwitte strepen over de stam lopen, in combinatie met het groen van de stam, dat geeft een heel apart beeld. En zo, dat is ook eigenlijk de volksnaam van hem, dat is de streepjesesdoorn. Dus de Acer Davidi of de Acer Ruffinerve, dat zijn allebei soorten die heel erg de streepjesbast hebben. Dus eigenlijk de zebra onder de buik. Een beetje waar, ja. Ja, Henry, dat is een heel langere tijd als op de beach. Op de beach kost je nog wel eens in de zon zitten. Hè? Ik ben niet helemaal dat je zit. Ja, ik wil toch een beetje bezig blijven. Ja, dat was me heel duidelijk, want anders was het in de beachclub goed. Nee, dat moest toch altijd gaan te doen hebben. Dus, En hoe gaat het hier eigenlijk richtig los met nog 2-3 weken zo, ja. Dus eigenlijk zo'n beetje begin half oktober. Dan begin je eigenlijk langzaam het seizoen. We zien hoe langzaam die eerste soorten allemaal op voorraad zetten. Dus vorige week hebben we een heel partij vaste plantje binnen gekregen. En nu komen met voor en allemaal de eersters binnen. En over een week of 2, 3, het ligt ook een beetje natuurlijk wie het weer is. Als het nog lang in de nazomer is, dan schuift het allemaal een beetje door. Maar normaal zo begin half oktober, dan begint langzaam het hagenseizoen. Dus dan beginnen de taxushagen, de laurierhagen, de coniferen. Eigenlijk alles wat met kluit gezet wordt, kan dan gepoord worden. En even daarna, zeg maar begin november en zo gaat, dan komen ook de beukenhagen en liguster, dus alles wat met wortel gerooid wordt. Maar eigenlijk nu dadelijk, zeg maar rond begin half oktober, dan is met name allemaal het kluitspul bezig. Dus al die laurieren en al die coniferen en taxussoorten. Ja, Henry, hier staat nog alles in bleu, zie ik. Veel soorten, die zijn nu nog op zijn net. Met name de vaste plantje, de najaarsbleuier, dus die heeft voor de herfstanemonen, de herfstastertjes. De agastache met die paars en met die rooibloempjes. Eigenlijk een hele hoop soorten wat nu heel veel kleur en ook leven in de tuin brengen. Dus niet alleen in het voorjaar dat veel bloeit. Maar vooral ook op het najaar is een heel breed sortiment met heel veel bloeiende soorten te krijgen. Dus eigenlijk is het heel verstandig als ik in de tuin heb om een minste of ik te vragen hier. Dat ik nou, ik wil graag bloempjes in het voorjaar hebben, zo door de zomer heen en dan het najaar onder gaat. Ja. En nu is het natuurlijk ideaal om te komen kijken, want nu is het alles eigenlijk op zijn mooiste bloeien en te groeien. Kijk, als we dadelijk half oktober, begin november een paar keer nachtvorst hebben, dan is natuurlijk alles weer weg. En heel veel plantje wat nu volop staan, sommige soorten die sterven gans weg. Dat ze helemaal aan de grond afsterven en het voorjaar gewoon weer omhoog komen. Maar dus nu is eigenlijk een ideale tijd om te kijken van wie bloeit er, wie hoog wordt er.
is het die kleur paars wat ik ook zoek. Moet het dat zijn of moet het gaan donkerder zijn? Dus nu zie je in leven liefde wie het bleut. En ja, het is natuurlijk heel erg mooi om nu een keuze te maken. Dan is er eigenlijk maar één advies, Henry. Dat wil zeggen, kom nu kijken. Want kom je nu niet kijken, zit je te laat. Ja, te laat niet direct, maar nu is het wel ja, heel veel dingen staan nu op zijn mooie strop eigenlijk. En ook met name de bomen in het veld. Kom kijken, je kunt zelf in de boom moet zoeken, ook zelf in de boom merken dat je zegt van nou, ik wil de 6e boom van de rie hebben. Dan hangt er een keertje aan en krijg je van onze belken zo de boom gerooid kan worden. Ja, je stikt ze eigenlijk maar één ding van op wat je nu allemaal hebt metgekregen is. Kom van tevoren heel even kijken, je zit van harte welkom. En dan krijg je het beste advies wat je eigenlijk kunt hebben. En je ziet alles staan zo wie het werkt. Ja. Nou, bij deze beste kijkers, ik zal zeggen, tot de volgende week. En dan zijn we weer te gast, natuurlijk bij Limburgplant. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant.